Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Want de leuk wat het niet kennen, die maken natuurlijk al volgens mij al 4 seizoenen. Ja. Een podcast over de Maastrichter Vastelavond. Ik ben er zelf ook al bij hem aangezien geweest met de Shaken DJ's. Het was een memorabele avond, want die manier wat daar zit, was achterbij. Die worden Wij binnenvallen toen. En John Tana waren ook. Ja, ook, ja. Het waren heel veel Engels en Marco hebben we toen gehad in de avond. Yes, Dat weet yes, Marco onze niet. Engels praten, we stonden lui niet. Hè. Maar ja, leuk nu wat je doet. Ga je dit seizoen weer met een seizoen bezig, of dit jaar weer met een seizoen begonnen? Is het niet steeds lastiger om daar het UTV voor te horen? Na 4 seizoenen. Als ik na 2 seizoenen naar de veerse gaat van goh, die verhalen zo voor de luisteraars een beetje op elkaar liek te kennen. Dus een hooglustigheid, wie ziek het verhaal ook is, dat verhaal liekt wel een beetje op elkaar. Of een kastelein, of een liedje schrijver, of een zanger. Dus na 2 seizoenen hadden we veerse gaat van goh, misschien is het niet interessant. We stoppen ermee. Het is beter op de hoogtepunt, 2 keer 11 afleveringen, zoveel waren niet stoppen. Maar we kregen heel veel leuke reacties, ook in het tweede seizoen. We zien met Frans zo'n keer een avond doorgezakken na de podcastopname. We moesten nog een optreden. Ja, dus we zien van elke aflevering is ook wel chic verhandig te vertellen eigenlijk. Ja. Ja, en wat verhuren is, dat is natuurlijk de artiesten. Of nee? Volgens mij niet. Ja, zus, toen we het Nederlands doen, deed je dat wel. Ja, dat hoor ik, ja. Ja, is misschien zo weer dat het puntje weer niet goed zit. Wie bij ons doen? Als tijd al. Check, als dat dan. Kukkel, dat is Ja. wel anders bezig. Oké. Kom een mix zitten, Janus. Ja, Ja, maar die microfoon deed het. Ah, Die, Ja, ja. ja, ik vond... ja, dat is cool. Marvin Dijk had ook nog echt een goede vraag voor die jongens. Alweer? Ja, ik ben wel goed met vragen. Best iets te Je is ook slim. te gast geweest bij. Ik weet niet, wie? Ja, ik ben ook te gast geweest, ja. Daar had ik zelf nog 2 uur vrij van moeten pakken toen. Dus Ja, dat vandaag nog moeten declareren. Nee, ik had inderdaad de vraag van, goh, wat was uw reactie toen weer met een Maastrichtse podcast kwamen? Want jij was natuurlijk Ja, eigenlijk toen de zijn we eerste. snel in beraad gegaan, hè? Want we dachten, in hoeveel voor de competitie in de nek hegen. Ja, wie vindt er dan nog om de tweede best beluisterde podcast? Ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Wie gaat dat afmaken? Nou, Maastricht de podcast bedoelt ze. Ah, ja. Nee, persoonlijk, ik vind dat alleen maar chic. Ik heb volgens mij het eerste... Ik was fan vanaf het eerste oor. Ik vind het echt geweldig wat gedaan, serieus. Lachen, ik vind die rol heel erg leuk. Ik probeer ze 2 man een putje te lappen. Ja, Elke dat keer. probeer is wel een beetje uit een beetje uit te dat is dagen. tegenwaardig. Is dat de eerste? Laat Nee, die ik vind het microfoon ik vind het heel leuk. Ik heb vroeger in de horeca gewerkt en dan zag Bart van de Karkol. Ik heb liever tot heel veel lui rond de Karkol zwerven. Dan heeft het gewoon heel leuk. En dat vind ik met de podcast hetzelfde. Zonder u zien er gewoon een bepaald publiek wat zich gewoon interesseert voor podcasts en Maastrichts. En misschien luisteren ik naar ons, naar Molen en naar Senedes. Ja, even goede vriend. Ik vind het in ieder geval fantastisch in ieder geval wat gedaan. Leuk. Goed, Dank en je. we hebben natuurlijk geen verslijt de podcast of de vastelavond op een bepaalde manier. Maar die natuurlijk ook, hè? Ja. Die is het op beeld. Op beeld, ja. Op beeld en er bestaan weken van tevoren mee bezig, ook het ganse jaar, maar met de vastelavond. Wie gaat dat bij die eigenlijk? Is die de voorbereiding al begonnen? Of? Ja, sowieso. We hebben bijvoorbeeld contact met de Tempeliers nog, hè, omdat Ja. we heel veel met hun samen doen ook. We gaan ook een serie maken van onderweg naar de vastelavond. Hè. Wie gaat het ook, wie gebeurt de nieuwe zien hoe lustigheid misschien zal zitten. Ja. Ik wou zo zeggen, er zitten 2 Nee, kandidaten. Zitten gewoon in het midden Eigenlijk eigenlijk. draaien we hè. rij, ja. Draaien maar rij, ja, Dat is inderdaad. ook, ja. Ja, ik woon niet in Maastricht, dus ik kan het niet horen. Nee, ja, dat Ik weet, moest je Marvin al jaren. is ook al vorig jaar flink genoemd geworden. Ja, over Romein met Beter genoemd dan zwiegen. genomen. Die Jij goed, zal wel jaren blief met zwiegen, ons- blief Heb je zwiegen zelf eruit. al eens opgegeven? Ik heb hem al Stiekem opgenomen. Ik heb Joost wel vorig jaar opgegeven. Nou, ik dacht vorig jaar dat er onder het masker zat en op een gegeven moment begint hij goed te staan, dan stond er daar. Hoe naar die prinsen waren, dan stond er daar. Dat is toch? Dat was top, hè? Hier kort, ik weet dat ik het hier gedeeld, maar anekdote was. Veel meenden echt dat Jan Joost het was. Want we gingen bij de Prinswagen op het stationsplein stonden. En we zagen van, dan moeten we zitten. En Jan Joost zijn gig is altijd overal zitten. En die prins zei dan, ja, Romein, mama, zitten. Dus we vlogen elkaar janken en ja, dit is hem. En de vuurjak reageerde naar voor niet op appjes. Ik kom door mijn hoed verboven en alles, maar inderdaad een Groetenstraat, een Speelstraat. Stond heel langs de Ja, kant. je stond inderdaad met die kleine beetje, ik dacht ook inderdaad van, hier zit erin. Maar, Ja, lekker. vorig jaar niet in ieder geval. Nee, Helaas. ik hoop het dit jaar. Misschien met Jeffrey wel dit jaar. Ja, dat is zo vandaag. Choco Prinsen Beeldsen. Ja. Dat is de eerste. Nee, dat is zo heel leuk, die Prins Jeffrey. toch?
Chocoprins. Is er alles gebeurd? Nee. Best wel hoe het zo'n jeugdprins of zo? Ja, vroeger wel. Heel vroeger was ik, je wist op ceremoniemeester. Oh. Ah, ja. Wat voor beweging was dat? Ceremoniemeester was. Sharon, rustig. Rustig, Sharon. Sharon, rustig. Hij was de rechterhand van de prins. Tati, tata. Ja. Je moet heel opletten met bewegingen maken vooral. Maar dat was die witte hijzakveur. En dan was vult hij niet op. Goeie kleur. Klaar en dan omdraaien en weer aandoen. Maar het leukste moment is eigenlijk als we bij de Zinhoeklutsige toezien. Als Frans dan eigenlijk, hè, Frans mag eens terug daar. En dan bij hem toes, bij de nieuwe dan, dat is gewoon heel, dat heeft Frans dan heel chic presenteren. Had ik al van zondag. Ja. Ik dacht elke ochtend. Dat is ook echt vroeg trouwens. Hè. Wie is uw verschrikkelijkste gast in de podcast geweest? Tette Mai. Echt? En daar is ze! Nee, maar verschrikkelijk als in... Nee. Ook wel verschrikkelijk leuk, maar probeer maar eens met Tette Mai een gestructureerd gesprek te doen. Probeer die maar Ja. eens aan te doen. En hè. uiteindelijk is het dan nog niet geworden. Iedereen die de podcast luistert kan dat beamen. Wat het wel is geworden is dat we in het bed van Roger van Zieschoem zijn geëindigd met Tette Mai. Dat klinkt nu Dat spannend. was die avond eigenlijk. Ja. En dat was ook geweerd. Maar ik ga een goede podcast af. Nee, dat snap ik. We hebben wel gelachen inderdaad. Maar die podcast zit wel online. Dit staat online en dat stukje hebben we er maar goed geknipt. Zet, Er bij, dat is is nog vandaag geen in audio ieder geval, bij. als dat Dat is wel audio. zet bij Pornhub zit dat. Ah. Ja, Mies. Ja, goed, ja, Jeffrey, natuurlijk de laatste tijd. Hey, vergeet even niet dat keertje, hè, mannen. Hij ligt dat. Oh, ja. Hij is Dit is dat. Dit pakken we even erbij. Motiveert dat zelf of nee? Nee, ons dan ken het geen. Eet de Maar ik ga gans het eten pakken. pakken. Ja, het gaat honger, die heeft ze niks gegeten. Nee, pak maar het. Het zijn letters. Ja, Of een vind ik oog. leuk. Wie maakt de leukste podcast? Zien Veerdat of ziet Gerard? De leukste, hè? De leukste, om te lachen. Ja, Echt ik om denk te dat lachen. ik- Hoe alles Ik denk dat bij inzet, totaal. ik echt heel veel gelachen wordt. En bij ons luisteren ze ook een beetje meer te weten te komen over de vastelavond en over de tradities. En wie iedereen dat beleeft en zijn eigen invulling aan geeft. Dus misschien zien we weer dat gaat informatiever en ook lachen. En zit hier echt voor de outkluten. Maar ik denk dat dat ook het leuke is dat we gewoon dan die podcast maken, maar dat het niet hetzelfde is. Nee, Ja, en ja, en dat bij kan ons in wordt de geen week. verkleed als Sinterklaas. Wie? Bij ons wordt geen verkleed als Sinterklaas. Nee, maar ja, dat is... 64 pepernoten. dat is dat ik ik- ging compleet over mijn nek. Hè. Ik was echt... Op een gegeven moment gaat er in dat bekje spelen. En de slim die hong daar aan. En ik voelde me echt... Ik voelde in mijn maag de helemaal Dat was omdraaien. eigenlijk zo'n speculaze pupje wat ik dan altijd van gemaakt heb. Dat was zo smerig. Ja, maar ook die verhalen van u tot op stap gegaan en nou eet een honger en heeft iemand nog eten gemaakt, want ga niet eten waar en zo. Ja, Ja, maar- die verhalen hebben veel minder inderdaad. Ja, Dus, precies. ik lig in ieder geval in de deuk met u. En het gebeurt gewoon, hè. Dat is niet wat we bedacht hebben. Nee. Ja, die Sinterklaas hadden ze me Nee, ik zag die gisteren in het ziekenhuis hospitaal lopen, dus ik weet niet of... Mies, Dat wordt juist denken, kerel. Ja, logisch nou, wel. we zien niet op wat vragen. Hè. Maar goed, Jeffrey, de laatste keer natuurlijk ook bij die gaat negatieve berichten. Gaat in een persoonlijk adres of naar het adres van wat is los. Ja. Wie gaat er dat persoonlijk met Nou, ik moet zeggen, we horen dikker wel eens dat we ergens een film zien dat we gedreigd worden van jongens niet filmen, oké. Maar net een aantal dagen geleden, 2 weken geleden ongeveer. Ja, misschien dat je het niet weet, ik kan misschien even vertellen. Jeffrey zijn auto is volgens mij in brand gestoken. Nee, de brand, een explosieve. Explosief in de auto geduid. Al mijn privéadres. Dat is natuurlijk vrij heftig als het aan een persoonlijk adresje Ja. gebeurt. Maar wat deed dat persoonlijk met zich aan? Als ze Nou, gewoon- ik word er best wel van geschrokken. Want het gebeurt en onder privéadres Ja, ja. en wat ze eigenlijk niet verwacht. En dan gaat in één keer heel veel door in de koop. Ik moet wel zeggen, ik heb wel heel veel steun gekregen. Zelfs de burgemeester nog dezelfde dag gebeld, op een cameratoezicht in de straat geplaatst. Want te verwacht dat niet eigenlijk. Nee, natuurlijk. Kijk, dat ze me zeggen, hey, niet filmen, want er ligt iemand op de grond. Of iets, dat snap ik. Snap ze? Maar nee, dat ze of ze zeggen van chef, luister, ik vind het leuk dat ze dat gefilmd hebt. Geef me geen slag, kan ik een teruggeven bijvoorbeeld. Maar ga ik niet een explosief in de auto gooien. Want dan was echt op de beelden heb ik... Ik heb ze allemaal op beeld, van alle drie. Dus het waren 3 personen. Dus, maar het is wel een... nee, wat Gerard? Eens even kijken. Nee. Bizar En eigenlijk. ik aan. Ja, bij deze dan. Ja, Kwik, kwik. Nee. Wacht even die. Sorry. Maar ja, ik mag niks met de beelden doen. Nee, dat snap ik, Want want ik dat had is ze lezen, natuurlijk- had ik ze direct online gezet met de politie. Die zitten toch wel heel dichtbij met het onderzoek, ook met andere camerabeelden.
En dan, de ding is alleen, dat gebeurt alleen bij de journalisten daarboven in Holland allemaal. Maar zelfs hier in het Maastricht gebeurt dat. Ik had het niet verwacht. Nee, ja, zo heftig als een adres natuurlijk iemand een explosief onder een auto plaatst. Ja. En dan, nee, dat snap ik. Ja. Heavy? We hebben nog een vraag eigenlijk, want dat vragen VS3 natuurlijk. Dat keertje. Hebben we dat juist gedaan? Hebben we al gedaan? Ja. Sorry. Ik zit er weer af. Die hebt natuurlijk, die hoofdinkomen is wat is los. Ja. Is natuurlijk een vraag wat ze normaal niet snel stelt, maar kunt je daarvan rondkomen? Ja, inderdaad, we hebben wie al een keer op gedaan. Ja. Een sponsorshirt. Oh, wacht even. Wacht, ik ga even gaan. Wacht even. Logo. We hebben een cadeautje. Alles logo. Waarom gaat even niet Hoe is dat logo tuutje? zingen, maar logo. Logo. Weet de aflevering allemaal gezien? Met Wat is Loos belde en af en toe een beetje leuk, hè? Ben je bij Malvan opgepakt, hè? Ah ja, ja. Jeffrey, we hebben een cadeautje voor dich. Hey! 1 seconde. Ja, Joost maakt altijd in een video van het ganse jaar 1 seconde per dag. Dat is ook leuk om te zien. Nou, we hebben dus een shirtje voor Jeffrey gemaakt. We moeten wel even zeggen, onze TikTok die we online gezet hadden, die hebben we offline moeten holen. Want Jeffrey zegt, ja, vervullen is een beetje, wie zegt ze dat? Een beetje belachelijk gemaakt. Ja. Ik Jeffrey die altijd in een polo, kijk, hij staat er. Oh, jij zei het al veel beeld. Rijd ik even. Pers. En dit, overal staat gaat eigenlijk. Ja. En toen zag ik ergens in een podcast van een beetje zo, wat is, of die zag dat geloof ik. Ja, hè? oké. Wat is logo? Wat is- Kijk. Wat is logo in Maastricht? Ja. Dus ja, die hebben we voor dich laten maken. Ondanks dat we de podcast hebben verwijderd, of de TikTok hebben verwijderd. Ja. Ik Maar- kom er met de Barcelona van aan. Ja, kijk. Ja. Dat is steeds voor die. Wat is logo? Wat is Dat is het logo? cadeau al, Wat hè? is logo? Wat is logo? Wat is logo? Ja, die komt daar. Oh nee. Wat is loco? John, heb je nog gaat te drinken? Ken Eerst jij keer, John. een tikkie van chic of niet? Want ik ga wat... Absoluut. Nou, dat regelen we straks wel even. Oké. Maar goed, Jeffrey, Ja, is er weer een, hè? een stukje zelfreflectie. Wat vindt ze zelf als ze een programma terugloos van Wat is Loos? Ja, wat vindt ze zelf? Ik moet eerlijk zeggen, ik blijf het zelf leuk vinden. En voor wat? Ja, we brengen het nieuws laagdrempelig en begrijpend voor de lui. En 4 jaar geleden begonnen, 4,5 jaar geleden begonnen. Ja, die blijft er toch steeds gruuts op zien. Dus, en ik heb wel te danken aan de jongens van de Angel Side ook. Ja, die Ja, toen dat de was stad toen- komen voor. ja, Ik ging live, maar ik ging op het verkeerde kanaal bij ons live. En ja, dat is eigenlijk de doorbraak geweest, dat we eigenlijk dit hebben bereikt. Het verkeerde kanaal. Het verkeerde kanaal, ja. Kanaal. Kanaal. Nee, Waarom met een K. rustig? Waarom rustig? Nee, maar ik denk dat ik tegen mis heb. Nee, maar kanaal. Vooral in een groep en een pagina. Ah, oké. Met een P. Ja, even voor de... Ja, pagina. Pagina, ja. Lekker eraf. Lekker, Of is Jeffrey. rond. Ja, dat is gewoon, ja, leuk. Leuk. Ik snap het. Mag ik weer eens een vraag nu stellen, of niet? Zeker, Dat is zeker. een keer. Veel vragen, die de laatste vraag, we brengen niks voor met de podcast. Maar de laatste vraag is altijd van, minister vastgelamd voor die geslaagd. Dat, maar voor die aan u, we hebben een keer aan u gesteld, 2 jaar geleden al, maar ken het, minister voor die geslaagd. Nou, voor mij is er geslagen als ik een beetje van alles gehad heb gehad. Met mijn vriend, met mijn gezin, met mijn familie. En we hebben met vrienden over elkaar. Tot we daar sowieso genoeg tijd hebben gespendeerd. En een dagsatie geweest. Met confetti gegooid. Eigenlijk het totale plaatje tot we denken van, nou, we gegeten. hebben eigenlijk met alles hebben we er zo'n heel klein beetje mee bemoeid. Dat is voor mij een goede vastelavond. Dat wil ik maar van. Applaus. Emotioneel. Klappen. Nee, ja, voor mij ook. Het is inderdaad, ik draai met carnaval niet. Bewust niet, omdat ik het gewoon fijn vind en leuk vind om mezelf te begooien. Maar als je het goed nog rappeneert, Rustig. dan zat hij de merkgaten gedraaid, toch? Op zondag? Of Ja, tot Nu toen de niet. kinderen nog klein waren inderdaad. Dus dan kon ze dan in de zaal rondrennen. Maar ja, ze is nu zuus. Toen ze klein waren, stijgen nu boven de zoet. Dus en is het vooral leuk om dat samen te beleven natuurlijk. Om samen gewoon vastelavond te vieren. En de weken ervoor af dan nog wel alles. Maar de carnaval zelf, wat Kenneth zei, met die kaar. Gewoon zelf, ik vind het gewoon zelf gewoon te leuk. om Je hebt een K verkleeden. gebouwd, hè? Bleef? Je hebt een K gebouwd nu, Ja. hè? Gans zelf. Maar ik vond dat proces, dat liegen zoals het gaan zelf is. Ja, zoveel werk zit erin ondertussen. Ja, Wat dat is het leuk. plan? Om daar de optocht mee te doen? En, Nee, dat op krijg de- op je, de die krijg je vlieg? niet verroerd. Dat hebben boven vorig wel. jaar niet wel goed wat van toestonden, plan, maar- Ja, nee, de berg af.
En die blijft staan, En die blijft staan in de garage daar. En dan kunnen we uiteindelijk het bus kolen. Dat duiven we hem op en die brengen ze weer terug. En dan zit Michael in de garage. Hey, maar jongens, je weet het misschien niet, of je denkt het misschien niet, maar het getekend al, hè? Maar even nog Michel zijn ding. Is Ja. niet, wat is voor hem de vastelavond geslagen? Ja. Want Michel twiefelt nog wel Maar eens. duidt dit Waalderij, verleend met de Shaken nederij. DJ's. Nou ja, het is voldoende kwam het jaar 19e seizoen Shaken DJ's zien we bezig. We hebben nog nooit met carnaval opgetrooien. En nu voor het eerst zien we gans volk met de carnaval met Shaken DJ's. Dus ja, voor mij wordt het ook gans anders als de andere jaar. Binnen Maastricht of buiten Maastricht. Volgens mij in Maastricht helemaal niks. Ik moet wel de dinsdag op de Vriethof draaien. Van 7 tot half 12 zeg is dat. Maar ja, we staan de eerste keer tot weer met de Chinezen op paard gewoon. En dan denk ik tot letterlijk van eerst tot de mokerij gewoon. Dus ja, we gaan het metmaken voor de eerste keer in gans Limburg. Ja. Leuk. Jongens, mag ik u hartstikke bedanken. Vanmorgen een klein presentje voor u natuurlijk. Nee. Moet ik weer... Marvin, die zit Ga nog nog een in de eten buurt. pakken. Ik ga weer even opstaan, hè. Dat is plastic. Niet echt gek. Wat staat er van hier gisteren? Just vandaag in site. Niemand eet ervan, behalve jullie. Ja, maar dat is toch lekker? Dames en heren, mag ik Die een zal applaus zeggen. voor, Kijk eens zeggen, kijk. Het Lekker. mooie, Jan-Joost en Romain. Lekker, man. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Leuk. Kijk eens, als we... Dankjewel, jongen. Kijk dan. Dankjewel, dankjewel. En dan, Succes met het ook. dan wil ik Vastelavond samen. Vastelavond. applausje.